Bij de overdracht van de troon, toen is er een sportdag georganiseerd. Op verzoek van de koning is toen in het hele koninkrijk een sportdag voor alle jeugd georganiseerd. En dat was zo'n groot succes. Daar hebben alle scholen aan meegedaan. Die waren zo enthousiast dat we toen ook al zeiden van, nou, het zou toch leuk zijn als we zoiets zouden kunnen doen en dan met alle scholen bij elkaar. En toen wij dus hoorden dat de koning op bezoek kwam om Aruba te leren kennen in zijn nieuwe functie, toen hebben we gezegd, nou, dan is dit het moment om dat ook te realiseren. Het loopt goed. Het is inderdaad veel voorbereiding. We hebben gelukkig, Ibiza heeft de coördinatie voor de Royal Jump Up en die zijn heel hard aan het werken met een heel goed team. Ook met allemaal enthousiaste vrijwilligers erbij, sportinstructeurs. En iedereen is heel hard bezig om het een ontzettend mooie ochtend voor de kinderen te maken. Met allemaal verschillende spelletjes die gedaan worden. Er zal een bewegen op muziek zijn. Er zal zelfs voor een deel van de leerlingen een echte jump-up zijn. Waarbij ze dus achter een soort carnavalswagen aan dansen. Dus op die manier is iedereen heel hard bezig. T-shirts in de kleur Aruba blauw met onderaan 2 gele strepen. Dus het is bijna de Arubaanse vlag. En dan hebben we er een hele mooie choco op gezet. Het logo van de Royal Jump Up is een choco die aangekleed is met een t-shirt en met een kroontje op. En dat is dus het logo van de Royal Jump Up. We hebben geprobeerd, we hebben alle scholen aangeschreven, iedereen bij elkaar gehad om ze te vragen om mee te doen. Er zijn helaas op Aruba niet genoeg bussen om alle kinderen met een bus te vervoeren. Dus we hebben ook scholen gevraagd om voor een deel van de mensen te vragen om te carpoolen. We hebben een heel team daarop gezet die de scholen helpt met alle logistiek rondom het carpoolen. En gelukkig zijn er dus inderdaad heel veel scholen die meedoen aan dit evenement. Het wordt een ontzettend mooie dag en we hopen dat er zoveel mogelijk kinderen bij aanwezig kunnen zijn.